Huge if true. Ik heb er wat ontdekt. Of nou ja, eigenlijk heb ik het niet ontdekt, maar het valt me de laatste tijd gewoon op. En ik wil het gewoon gerne zingen. Maar ik zit met een boek aan het lezen. In oorlogstijd van Augustine Bibbels, een heel bekend schrijver uit Münsterland. En dat is zat door een ander bekend schrijver uit Twente, G.B. Vloedbeeld, uit Almelo. Nou, moet je me niet vragen hoe ik eraan kom, maar ik zit er met het lezen met heel veel willen. En er valt me iets aan op. Een bepaalde zinsconstructie. In de meeste West-Germaanse spraken, dus Nederlands en Duits bijvoorbeeld, moet je in die zin het werkwoord naar achteren verplaatsen. Dus ik lees een boek, ik lees een boek. Ik zeg dat ik een boek lees. Dat moet naar de ene. Maar in plaats hoeft dat dus niet. Ik zeg ik lees een boek. En ik kom me dat hier op iedere bladzijde wat 3 keer tegen, zo'n zinsconstructie. Een musketier schreef, hij stelde ook na veel belang in haar. De musketier schreef dat hij ook veel belang in haar stelde. Of hier. Juffer Holm schreef daarbij een portret haar ze nicht. Juffer Holm schreef daarbij dat ze geen portret had. Dat hoeft bij ons dus niet. Mag, maar hoeft niet. Ik zit niet net als de net dus en Vloedbeeld ook niet. Maar hier rijdt Karel van de Kaarten. Eén arm nog. Coco, neem mijn beeld houden. Geet naar de herkeuringen. Heeft zijn zeg, je zal een bijtel maar gewoon in de mond stekken. Kunt u zelf zo met namelijk achterop kabouw. Daarmee beweegt het ook een beetje op het Noord-Germaans aan. Op het Scandinavisch dus. Op het Deens, Noors en Zweeds. Want die hoopt dat ook niet. Jij leest er een boek. Jij ziet als jij leest er een boek. Dus